Oké. Okay. Dus, ik ben niet eerlijk geweest. Ja. Ik heb gelogen. Het zit namelijk zo... Zeg het ze gewoon! Ja, Bob. Geef me nou even. Ik ben niet de tuber. Like de video sneller dan dat ik laat zien wie ik wel ben. Voor extra geluk. Komt-ie aan... Dit ben ik eigenlijk. Watermeloenbaas. Dit is mijn geheime Roblox-account. Die nu niet meer zo geheim is. Goed gedaan, Job. Het komt nog wel eens voor dat als ik Brookhaven speel of een ander spel, meestal Brookhaven, dat mensen mij herkennen aan mijn watermeloenhanenkam, mijn cheeseburgerbroek. Dus een tijdje terug heb ik een tweede Roblox-account aangemaakt, zeg maar, waar ik undercover ben. Zo. Weet je wel. Tot vandaag. Want vandaag ga ik, dit account gebruiken. Spelen. Ik ben zenuwachtig. Aanschouw. Mijn tweede Roblox-leven. Ja, dit is hoe ik eruit zie op het geheime account. Watermeloenbaas. Ik heb een watermeloen, ik heb een bril en kleren. En ik heb mezelf voorgenomen, toen ik dit account aanmaakte, om het te spelen zoals iedereen. En wat bedoel ik daarmee? Geen premium. Premium is namelijk iets wat je kunt halen in Brookhaven, waardoor je meer auto's, meer outfits en meer huizen krijgt. Maar dat heb ik tot nu toe op dit account dus nog niet gedaan. Tot nu toe. Want ik klik hierop. En Watermeloenbaas is vanaf vandaag premium. En wacht eens even. Het is me nog nooit zo makkelijk gemaakt. Ik hoefde niet eens zelf iets neer te zetten. Oeh, wat is dit ook alweer? Oh ja, dat is die geheime kamer. En dat is best wel grappig, want moet je opletten. Als ik nu door dit matras heen glitch, zit ik dus letterlijk aan de buitenkant van de map. Super gaaf. Kunnen we hier nog iets anders doen? Wat is dat? De eerste keer dat ik mijn geheime account bekend maak en ik kom al gelijk iets raars tegen. Oké, voorzichtig. Nice. Een pinautomaat? Dan heb ik deze even nodig. Ja, je ziet het goed. Ik heb zojuist geld gepint onder de map in Brookhaven. Dit is bizar. Maar mijn geheime account dus. Ik hoor je denken, Job, wat doe je dan zoal in Brookhaven als niemand weet dat jij het bent? Nou, eigenlijk niet veel bijzonders. Misschien ga ik lekker een potje gamen. Misschien haal ik wel een lekker ijsje. Of misschien neem ik wel een frisse duik. Ik doe eigenlijk de dingen die ik normaal niet in video's doe op mijn eigen account. Ik weet namelijk niet of het leuk is om mij een hele video in de zon te zien liggen. En mijn Brookhaven huis op mijn geheime account. Nou, dat is het. Je hoort het goed. Ik heb meestal als ik video's film de grootste en gekste huizen. Maar dit vind ik misschien wel het gaafste van allemaal. Het is letterlijk een soort van camper. Het is een camper. Met alles wat je nodig hebt. We hebben hier lekker een plek om te zitten. We hebben hier een wc. We hebben hier een slaapplek. En als ik een ander gedeelte in Brookhaven wil verkennen, kan ik er gewoon mee wegrijden. En oh ja, als ik op deze knop druk, kan ik het zelfs een naam geven. Tada! Dat ben ik! Dat ben ik! Inderdaad, Bob. Maar nu moet ik eerlijk bekennen, ik gebruik dit account niet alleen voor Brookhaven. En oh ja, de naam Watermeloenbaas was makkelijk te bedenken. Ik hou van watermeloen. En ik ben een baas! Ja, en je vraagt je misschien af, wat is je werk op dit geheime Roblox-account? Nou, simpel, ik werk in het museum. En dat om de reden dat ik het heel gaaf vind hier. Ik weet gewoon dat er nog zoveel geheimen zijn die ik niet heb ontdekt, dat ik hier de hele dag kan zijn. En natuurlijk een ijsje kan eten. Dat misschien wel het belangrijkste. En als ik het museum toch eventjes zat ben, verander ik het gewoon in een restaurant. Wat zou er eigenlijk gebeuren als ik deze drankjes drink? Wacht eens even, je kunt op deze drankjes klikken. Ik ben rood, ik ben groen en ik ben blauw. Maar nee, zoals ik net dus zei, dit is niet het enige waar ik het Watermeloenbaas account voor gebruik. Er is nog een game die ik er best wel graag op speel. Ga ik dit verklappen? Wacht, waarom niet? Namelijk, Adopt Me. En je vraagt je misschien af, waarom zie je er hier dan anders uit? Nou, dat is simpel. De outfit die ik net droeg, kan ik alleen aan hebben in Brookhaven. Als ik die hier zou willen dragen, kost dat heel veel Robux. Dus ik heb hier gewoon een standaard outfit. Maar wat ik nog niet heb, zijn pads. Ik speel dit namelijk eigenlijk alleen om te kijken naar de pads van anderen. Omdat ik namelijk op mijn eigen account al zoveel pads heb. Maar dit is een speciaal moment, dus ik weet het goed gemaakt. Mijn allereerste pad. En we hebben nog genoeg te doen, dus we willen er snel achter komen. Wat is het? Het is een kat. Bedenk een leuke kattennaam in de reacties. Maar nu is het tijd voor het echte werk. En dat is niet gratis. Oké, kom op. Ik heb mijn geheime account aan iedereen laten zien, dus ik verdien wat. De vraag is alleen wat. Je kunt een niet zeldzame, een zeldzame of een legendary krijgen en alles ertussenin. Wat is dat? Schattig. Maar dat kan gewoon beter. Misschien dat ik deze pet wel weggeef. Oké, welke of wie zit erin? Het is een slang. Oké, weet je wat? We hebben in ieder geval een eerste pet. En om dat te vieren, is het misschien een mooi moment om te kunnen rijden op onze slang. Oh, dat is zo... Die wil ik. Ik ga terug naar Brookhaven. Normaal gesproken is het in Roblox niet mogelijk om meer dan één huis te hebben. Tot vandaag. Alles wat ik hiervoor nodig heb, is een ladder die ik hier neerzet, zodat ik naar boven kan. En weer een matras. Met dat matras kan ik, als het goed is, hier naar binnen. Kijk, dan zet ik hier dus nu een huis neer. Ik woon hier nu. Maar ik ga er dan ook gewoon weer vandoor. Want niet alleen op deze verdieping, maar ook op de verdieping hierboven. Hopelijk werkt dit. Yes, zet ik een huis neer. Dus moet je nu opletten. Als je hier doorheen kijkt, zie je het dak van mijn huis. Kijk maar. En als je dan naar boven gaat, zie je ook mijn huis. En dit is extra grappig, want iemand heeft net deze gekozen. Oh, nu is mijn huis weg. Oh, ik ben snel naar binnen geglipt. En weet je wat ik doe? Ik zet mijn huis gewoon weer terug. Oh nee, ga ik geband worden? Ik ben nog nooit geband op dit account. Oh nee, alsjeblieft niet. Nee, oh nee. Oh,
Maar ik ben wel gevallen op de plek waar mijn andere huis staat. Dus dat is een soort van gelukje bij een ongeluk. Oh, en ik wou dit nog wel zo graag voorkomen. Mijn matras staat er nog. Wacht even. Wil dat zeggen dat ik er dan misschien toch nog naar binnen kan? Momentje hoor. Come on. Oh, dude, dat zou zo cool zijn. Het matras steekt nog een stukje uit. Nee, ik krijg het net niet voor elkaar. Maar als ik erop druk, krijg ik hem dan terug? Oké, dat gelukkig wel. Momentje, ik geloof dat dit kan. 2 minuten later. Oh nee, wat gebeurt er? Heb ik dat gedaan met mijn matras? Ik ga er vandoor. Dit is de eerste keer dat ik een... Is dat een UFO daarboven? Oh my gosh. En er is bliksem? Oké, ik weet niet wat er aan de hand is. Maar volgens mij heb ik dat vervloekt of zo met dat huisje net. Maar er is een beter huis. Oh my gosh, dat is een enge skin. Laat me met rust. Het is zo raar om niet als mezelf te spelen. Oké, we kunnen dit huis in. Dat is van die enge dude. En zijn deur is letterlijk open. En wacht eens even. Er staat iemand voor de deur. Oh. Ben je serieus? Ik heb nu iemand binnengelaten in een huis wat niet eens van mij is. Mag ik een hapje van jouw helm? Nee, natuurlijk mag dat niet. Oh, ze is ook alweer weg. Oh, dat huis daar is echt een chaos. Kijk dan. Oké, die boomhut. Misschien is het de eerste keer dat ik een premium huis gekies op dit account. Oh man, ik kan niet naar binnen. Tenminste. Moe. Ha. Ha. Oh. Oh nee, er is iemand. Oh. Oh, dude, dat is creepy. Oké, wacht. We bellen eerst even aan. Ik doe gewoon even alsof ik totaal niet wou inbreken. Oké, hij doet niet open, dus dan gaan we toch voor de tweede manier. Let's go. Oké, ik hoop niet dat ik weer geband word, want dat is 2 keer in 1 dag. Oké, er is trouwens iets wat veel mensen volgens mij niet weten. Oh, dat heeft trouwens niks te maken met het restaurant hoor. Ik had gewoon best wel zin in een hamburgertje. Als je namelijk hierop klikt, dan heb je hier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maar als je dan 2 keer op de 1 klikt, heb je 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dit zijn allemaal outfits die je kunt saven. Zo heb ik nummer 12 Dutchtuber genoemd. En als ik daarop klik... Kijk eens aan. Dit is een hele goede manier om heel snel te kunnen switchen tussen outfits. Nu ben ik toch een soort van mezelf. Ook al ben ik ook nog een stukje watermeloenbaas. Nog iets wat ik soms op dit nu niet meer zo geheime account doe. Is dit spel spelen. Waarbij je op een wc zit. Ja wat, ik hoef me niet te schamen. Dit is mijn geheime account. Tenminste, nu niet meer. In dit spel moet je zoveel mogelijk poepjes verzamelen. De rode zijn het zeldzaamst. En daarmee verzamel je kracht. Waarmee je dan uiteindelijk, als je op de wc zit, een scheetje moet laten. En hoe harder dat scheetje, hoe verder je gaat. Oké, we pakken weer zoveel mogelijk. Dit is zo raar. Oké, wacht eens even. Dit is misschien nog wel een goed plan. Op deze manier krijgen we er een pad bij. Wow, dat is een legend. Kijk, zoals je kunt zien, die gaat met ons mee. Dus waarschijnlijk als we nu op de wc gaan zitten, gaan we al een heel stuk verder. Oké, wat we nog meer kunnen doen, is we kunnen ook een andere wc regelen. Kijk, maar dit meisje heeft bijvoorbeeld een roze octopus. Hier heeft iemand een gouden zelfs. En dan hebben wij deze basic nog. Nou, dat willen we natuurlijk niet. En dit zijn alle toiletten die je kunt kiezen. Ik wil deze. Dit is letterlijk een ballontoilet. Ik voel me opgeblazen. Snap je? Als je zeg maar naar de wc moet. Oh, deze is top. Oké, maar nu ben ik extra benieuwd. Gaat deze wc ons ook helpen om betere scheetjes te laten? Dat is het raarste wat ik ooit heb gezegd. Serieus. Oké, we gaan echt best wel goed eigenlijk. Hoe ver zijn we? Ik kon het niet helemaal zien. Ik heb een code gevonden. Dat is deze. Nice. Door deze code hebben we nu een gratis wc. Ook weer heel raar om te zeggen, Job. Ik heb een gratis wc. Hey, ik bedoel, een wc is een wc. En gratis is gratis. Ik vind het mooi. Van alles wat ik kan spelen, speel ik ook gewoon dit. En ik heb nog een code kunnen vinden. Oh. En nog een code. Oh, dat is degene die we net al bij iemand zagen met de tentakels. Ik weet niet of Octo dit wel leuk vindt. Oké, we gaan op de wc zitten. Ik ben benieuwd. Dat is Job daarvoor. Dit kan veel beter. Nou, ik moet zelf zeggen, het gaat eigenlijk best wel goed. Oeh, abonneer voor meer en adios.